mensen, toffe kijkers video. Mijn naam is Westie van FIFA99. En we vandaag een nieuwe Westpraat na aflevering. En vandaag gaan we napraten over de wedstrijd van gisteren. De wedstrijd tegen het FC Emmen, wat niet echt een hele goede wedstrijd was. Met name de tweede helft. Het is voor Feyenoord natuurlijk heel erg matig geweest dat we gelijk gespeeld hebben tegen Emmen, de nummer laatst. Als we ons willen focussen op de derde plek, moeten we gewoon wedstrijden blijven winnen. En de aankomende volgende is tegen Fortuna. Goed, de cijfers ga ik doornemen. Sommige cijfers zijn misschien nog iets te hoog, maar ik heb het ook een beetje nog vergeleken met de eerste helft, waar Feyenoord wel goed speelde. En dan een beetje afgestemd op de tweede helft en weer het punt eraf getrokken. Dus in ieder geval gaan jullie de cijfers zien hiernaast. Zo'n beetje aan de kant gaan. En dan gaan jullie dus nu horen. Marsman een 6. Kon helaas die strafschop niet pakken. Vandaar dat hij voor mijn ogen dus een 6 gekregen heeft. De rest van de wedstrijd hebben we eigenlijk niet echt gezien. Want Emmen kwam er niet uit in de eerste helft. Begin tweede helft ook niet eigenlijk echt. Geertruida een 6. Had ook een matige wedstrijd. Net zoals Bottekin en Senesi. Ook alle 2 en 6. Ja, die had niet, met name de laatste minuten hadden die al slechte paasjes over en weer. De bal in zeker de laatste kwartier. De bal slecht weghalen. Malatia daartegen een 7. Zeker in de eerste helft speelde hij heel erg goed. Malatia. Kokciu 6,5. Man voor die 1-0 natuurlijk. Prachtig doelpunt. Of prachtig. Ja, had al daarvoor al een grote kans. Gewoon een prachtig doelpunt in de kruising. Maar die vloog er helaas niet in. Hebben ze 6,5. Dat we in de tweede helft eigenlijk nauwelijks gezien hebben. Daarom. Toornstra 7. Die stond echt perfect deze wedstrijd. Toornstra. Die stond op elke positie die kon, waar die kon staan. Hij gaf goede paasjes. Onderscheppingen waren goed van Toornstra. Verhalen ze een 7. Texera, sinds lange tijd weer in de basis. Dat zei Rudy ook overmiddag. Of vanavond, je hebt het gezien. In ieder geval dus Texera, 6,5. Nou, redelijk gespeeld. Hij is natuurlijk lang gepasseerd geweest. De eerste keer weer in de basis. Dus ze vervangen Jurgensen daartegen niet gezien. Een 5. Berghuis een 7. Speelde ook een goede wedstrijd. Zeer heel veel kansen voor hem. Ook in de laatste minuut nog geprobeerd om een doelpunt te maken. Maar het is helaas niet gelukt. Linsen een 5. Die hebben we nauwelijks gezien. Linsen was echt niet top deze wedstrijd. En vandaar ook een 5 gekregen. Al één kansje had volgens mij 2. In ieder geval op 1 aan te tellen. Ze vervangen Bosnić daarentegen. Redden wel iets beter. Zette goed de druk. Dat moet ik wel nageven. Bosnić zet steeds goed de druk op zijn spelers. Dat is wel een voordeel. Op zijn tegenspelers. Dat is een voordeel. Sinisterra 6,5. Speelde ook een goede wedstrijd. Sinisterra kan Balde erin. Een debutant ook. Die hebben 5,5 gekregen. Oké, ja, debutant. Zijn eerste wedstrijdje voor Feyenoord. Weet je, 5,5. Ja. Hij gaat er heel wat beter worden. Hopen dat hij volgend seizoen onder leiding van Slot beter gaat worden. Gaat allemaal zien volgend seizoen natuurlijk. In ieder geval waren dat de cijfers die ik dan met deze heb doorgenomen. En ja, de volgende wedstrijd volgende week. Nee, niet volgende week. De week daarna. Want Nederland zelf speelt het volgende week. Trouwens, daar komen geen voorspellingsvideo's van. Want ik kijk Nederland zelf dan niet. Alleen het EK, WK. Een kwalificatiewedstrijd kijk ik eigenlijk niet zoveel. Alleen het hoofdtoernooi, zeg maar. Europees kampioenschap, wereldkampioenschap. En dus het aankomende EK, wat vorig jaar niet door was gegaan, krijgen we nu dus dit jaar. En daar ga ik wel de voorspellingen van doen met het Nederlands elftal. Maar dus niet met de wedstrijden die nou komen. Dat niet. Maar dan kan ik bij deze nog even aan jullie melden. Oh ja, er komt weer een nieuwe aflevering aan van Wes en Rudy. Waar het over gaat, ga ik het al zeggen. Nou, ik ga ook een nieuwe intro maken met de Wes en Rudy aflevering. Voor de Wes en Rudy afleveringen. Er komt ook een nieuwe logo. Er wordt een paar kleine dingetjes voor aangepast. Dus Wes en Rudy blijven gewoon doorgaan. En er komt ook weer een verhaallijn aan natuurlijk. Zometeen richting Sinterklaas. We hebben de kersttijd weer natuurlijk. Dus jullie kunnen veel weer gaan genieten van de Wes en Rudy afleveringen. Maar het is nu een beetje stil rondom Wesley en Rudy. Maar wees niet getreurd. Ergens volgende week of de week daarna komt er weer een Wes en Rudy aflevering. En dan ook weer snel eentje. Want als het einde seizoen is van Feyenoord Eredivisie. Dan komt er dus een afscheidslied voor Dick Advocaat. En daar komt ook dus een hele aflevering bij. Dus dat gaan jullie ook al meemaken. Maar goed, in ieder geval ga ik jullie bedanken voor het kijken aan deze video. Druk op het duimpje gedaan. En dan zeg ik tot morgen weer bij een nieuwe Robin van Persie AS Monaco Career Mode. Ik wil bijna zeggen Feyenoord Career Mode. Maar goed, we zijn al naar AS Monaco gegaan. Dus tot morgen bij een nieuwe Career Mode. Vanavond natuurlijk weer de Spelers Career Mode. En dan zeg ik, zo'n tijd is als nu. Later.